Hallo en welkom terug op mijn kanaal. We gaan nu verder weer met Hogwarts Legacy en we gaan de main story verder volgen. Daarvoor gaan wij Hogwarts in en wij moeten gaan praten met een schilderij in de, zeg je dat, de studentenkamer. De portret van Eldrick Diggory, former Minister for Magic, may has some information for me. Speak to the portrait of Eldrick Diggory. Prisoner of Love heet deze main story. En daarvoor moeten we dus naar de main common room. Ik heb eigenlijk geen idee hoe je dat in Nederland zegt, main common room. Maar aangezien ik Hufflepuff zit, gaan we dus naar de Hufflepuff kamer toe. This could prove dangerous if I'm not careful. Ik ben vergeten om mijn minimap aan te zetten. Track quest. Want ik heb helaas Hogwarts nog steeds niet uit mijn hoofd. En dat zal ook nog wel even duren, hè, want jezus. Het kasteel is echt gigantisch groot. Het gaat niet helemaal soepel de trap op. We gaan terug het kasteel in. Geel rechtdoor en nou en ik linksaf, oké. Zal de snelste route zijn. De kortste route. Waar we aan het lopen zijn zal snelheid en kortste route hetzelfde zijn. Hallo, wel rustig. Moonstone, ik heb nog geen idee wat we daarmee kunnen doen. Ik weet dat het een ingrediënt is voor iets, maar ik heb het nog nooit gebruikt. Dus daar gaan we nog wel achter komen. Er zijn nog heel veel dingen die nog echt gewoon compleet gelokt zijn. En ja, vandaar dat ik ook al weer level 12 ben. Is dat toch nog wel bijzonder. Bijvoorbeeld talentpunten, ik weet dat talentpunten beschikbaar moeten gaan komen. Maar die zijn nog gewoon compleet gelokt. En ik weet niet wat het maximum level in deze game is, maar volgens mij is dat 40, aangezien het een trofee is. Ik kan het mis hebben, maar daar gaan we wel achter komen als we eenmaal zover zijn. Dat betekent wel dat talentpunten toch wel vrij laat in de game beschikbaar komen. Oh. Dit ziet gewoon als een pad, heel mooi. En dan gaan we weer Hogwarts in. Honey, I'm home! Daar hebben we twee meest favoriete grapjas weer. Heerlijk. Oké. En we gaan door. Hier naar boven toe zo te zien. Ah. Even van het uitzicht genieten. Handy resource indeed. Je kunt natuurlijk ook heel veel fast travel gebruiken, maar ik vind het eigenlijk altijd een beetje jammer in een open world game, waarbij zoveel moois te zien is om fast travel te gebruiken. En dat gaat ook voor deze game. Ik vind echt dat het kasteel prachtig gemaakt is. En dan vind ik het eigenlijk gewoon zonde om fast travel te gebruiken. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Niet nu. Ik ben even met de main storyline bezig. Misschien ben ik wel altijd een beetje even aan het zoeken. Je moet toch een soort dungeon in, voelt het. En met een kelder in. Alleen dan wel een hele fijne kelder met veel wijn. En dan moet hier ergens dus het schilderij zijn.
Hallo. You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book? And the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. Justice must be served. Alright. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great-niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? Ja. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there, soon I hope. Ja, ik ga er dan meteen naartoe. Dus, you will see me very soon. Oké, dus we gaan weer naar boven toe. Moet hier reis af. Revelio. Die zou ik kijken eens. Wie is aan het voorlopen, jongens? Niemand. Het is gewoon leeg, of niet? Ja, ziet eruit alsof het helemaal leeg is. Ik dacht dat er al punten waren uitgedeeld in de klasse. Speak with Helen Crystlewood. Klein laadschermpje. Ja, laadschermpje. Veel wat laadtijd nodig. Oeh, we moeten deze kant op. En we komen weer in de main room uit met een prachtige draak. Zoveel detail in deze game. Knock knock, who's there? Oeh. Hallo. Nog een paar weer jongens en dan zal ik nu wel verstoppen. Wauw. Blijft prachtig. Kijken man. Mooi het er allemaal is. Niet normaal. Hey, wauw daar. Quidditch. Terwijl zwijgbal. Ik ben hier al geweest. Ik kan me niet herinneren dat ik het gezien heb. Schijnt niet opgelet. Zeker was ik afgeleid met andere dingen. We lopen richting oh, sorry, Hogsmeade. Ik weet even de Nederlandse benaming even niet meer. Oh, wat was dat? Iets hoorde ik hier. Maar...
Even van genieten hoe mooi dat allemaal is. Ik ben benieuwd wanneer ik mijn bezem zou krijgen, want het zou wel een stuk sneller gaan dan iedere keer erop en neer gegaan. Oh, zelf rijden in de kart. Het was in ieder geval niet vooruitgetrokken. De zielers die kan ik zien. Long ago, no doubt. Hallo. Ik ben aan het praten tegen paddenstoelen. Heel goed. Krijgen van als alles een beetje levendiger wordt in de wereld. We beginnen tegen dingen te praten die eigenlijk ja, niet terugpraten. Kijk dit toch. Prachtig dat dit weer is. Wat is dit? Oh, dit is ja. Dit moet ik nog unlocken. Dat is natuurlijk, je kunt volgens mij beestjes zo fokken en dingen doen, zeg maar. Misschien verkopen, weet ik veel. Alleen dat heb ik nog niet geunlocked. Zover ben ik nog niet. Maar ja, daar vervolgen we ook de main story nou. Om wat verder te kunnen komen. Hogsmeade. Nou. Hogsmeade, here I come. En here I am. Dus Hogsmeade is eigenlijk mooi. Dan heb je Ollivanders. Maker of fine ones. Geweldig. Het ziet er bijna hetzelfde uit als een in de weg is weg. Ook met zo'n ronde toog eromheen, zeg maar, met glas. You're worrying far too much. Nobody's looking at you. Look at that boy. Why did you buy me Die a kant second op. pair? I hate these Novelty socks. socks at that price. Badveranding, oké, dus ik moet hier rondomheen lopen. Ik moet in souvenir, ik had ook gewoon zo kunnen lopen, maar... Even kijken, want we lopen Hogsmeade weer uit. We zijn wel achter Hogsmeade. Kijk, in deze kistje level 11. 11. Oh, level 3. 1, 2, 3 denk ik. Of 100 euro of voor 3. Maar ik denk dat het een romantische cijfer bedoeld is. Ja, oké. Dat kan ook. Nou, nog 300 stappen. We zijn toch onderhand. Ja, we zijn toch... oh, zo. Oké. Stiekem een heel eind aan het worden zo. Holy shit, waar is dat? Revelio. Oké. Iets voor de volgende keer. We gaan even... Oké, we gaan door. Niet laten afleiden. Daarom red ik ook nooit open world games om binnen een bepaalde tijd te doen die op PlayStation Network profiles altijd wordt aangeraden. Zeg ja, binnen 30 uur heb je de game gecomplete. Nou, kan je vertellen? Ik idee. Ja, nu even, nou, niet afvreed, maar ik heb geen tijd. Oké. Avalanche, we hebben er toch een mooi game van gemaakt. Ongelooflijk. This must be the place Minister Diggory mentioned. Nog meer Helen lives sidequests. around here somewhere. Oh ja, hij moet toch wel echt gebouw in. Ik dacht dat er even leek of buiten het gebouw was. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. Oh, hey. Ja.
Madam Thistlewood, I met your great-uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. Ik weet niet of ik naar Azkaban toe wil. I'd rather not go to Azkaban. Why, is there no other way to help? I fear not. She cannot leave. And a student like you may provide the impetus she needs to save herself. I would never suggest so drastic a measure if I did not feel it was necessary. Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Oké, laten we gaan. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. Mind your step. I never thought I'd see Mind the your inside step. of Azkaban for myself. Nasty Dementors. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. Careful around, Anne. She's been here a lot longer than that. If I had my wand, I'd cast Crucio on the lot of you. You don't scare me, young cur. I teach you something you should know of. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. Who's there? Why torment me further? No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time.
The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. What are you trying to say? That the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Field, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? Okay, friendly visit. You're hurt. Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... Anders verdwijnt ze gewoon midden in je zin. Heel goed. But Madame Thistlewood, all right, I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Natuurlijk vind ik dat. Jezus. I'm not sure how Beetje I fare vertrouwen in a hebben. place like this. I should investigate. Oké, we moeten hier naar beneden toe. Langs de waterval af. We hebben daar een cave. Wee. This must be the place Anne told me about. No one's been here for ages. Tuurlijk niet. Wat er nou hier zitten. Oké. Die dingen die ken ik. It's no wonder Anne never found that clue. Dit is zeker een puzzel. No, that's not it. Moet ik het nou weten? No. How did you do this, Jackdaw? Ik zal nou per zijde, want als... Die. It's no wonder Anne never found that clue. Ik zou gewoon iedere keer met puur geluk wat doen, of... I see how this goes. Dus we moeten 3 hebben. No, that's not it. Kijk, die blijven ook uit. Welke ook nou de eerste? Die. Oké. No. How did you do this, Jackdaw?
die dan. You could now whip me, Jackdaw. Now, where's the Oké, clue you dus left 1, behind? 2, 3 voor links. En 1, 2, 3 voor rechts. Yes, got it. Good. Ja, sorry. Ik voel me aankomen, ik kom me excuseren, maar ik ging hem niet meer horen. Well done, you solved my puzzle. I know you were a kindred spirit and the only one with whom I could truly share my adventures. Meet me at the edge of the Forbidden Forest as soon as you can and I will show you the map that I mentioned. There is no telling where it leads us. I found it on pages that Peeves ripped from a secret book, and no one else seems to be able to find. I haven't any idea what lies ahead, but I am glad to know I shall share my future with you. This is only the beginning, Richard. Postscriptum, I am terribly glad you find this, as I would have gone on alone if you did not, and what fun would that be? Okay. A note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? Dit is een lange questline. This looks intriguing. De meeste die ik had tot nu toe zijn vrij kort. Dus nou, Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired Aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? Nou, je room with her life is wel heel erg... She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently, on a whim. I must speak to the Aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. Thank you. I need to find those pages, to help a friend. I shall see you there. Oké, we gaan dus These naar... have seen better days. Oh. Quest complete, Prisoner of Love. Dus de volgende stap is een nieuwe questline. Dus dat betekent dat het einde van deze video aangekomen is. Daarvoor wil ik je weer bedanken voor het kijken. Laat een duimpje achter als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren als je natuurlijk meer video's wilt van onder andere Hogwarts Legacy. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer weer.